Goedemorgen allemaal. Welkom bij het webinar Activering Open by Design van de VNG, die we samen organiseren met een behoorlijk aantal gemeentes. Dit doen we in het kader van de week van Grip op Informatie. Mijn naam is Jeroen Jonkers, ik ben projectleider bij de VNG. En sinds september vorig jaar zijn we gestart met een aantal proeftuinen in aanloop naar de wet Open Overheid. Nou, een van die proeftuinen is Archive Open by Design. En we willen graag een komende uur, maximaal een uur, jullie vertellen wat op dit moment de resultaten zijn die we vanuit de verschillende gemeenten hebben opgepakt. En uiteindelijk ook de vraag aan jullie om daar vooral op te gaan reageren. Voor de goede orde, er zijn vier sprekers. Ja, ik weet nu ook zeker wie de vier zijn. Dat was eigenlijk tot een paar minuten geleden nog spannend, omdat de gemeente Den Haag zou Emiel Mertens zijn verhaal vertellen. Maar technisch blijkt dat niet mogelijk zijn. Dan ga eerst Annemiek Moens een verhaal vertellen. Annemiek Moens werkt bij de gemeente Lochem. Daarna Camille de Haas. En Camille, die is consultant informatiebeheer bij de gemeente Reusel de Mieren, tegen de grens met België aan. Daarna zou Emiel Mertens een verhaal vertellen, maar die wordt nu vervangen door Rens Ouwekerk, informatieadviseur bij de gemeente Amsterdam. En als laatste komt Jermaine Hoeve aan het woord van de gemeente Woensdrecht. Dat zijn vier gemeentes, maar voor de goede orde, zij doen het met heel veel andere gemeenten samen. En dat zijn de Omgevingsdienst Eimond, gemeente Krimpen aan de IJssel, de SCD-organisatie, dat is Stedenbroek, Enkhuizen en Drechterland, Noord-Holland. De gemeente Heerenveen, Breda, Peel en Maas, gemeente Westerwolde, Amersfoort, Bodegraaf en Reewijk. En ook RDDI doet mee. En RDDI, dat is een projectdirectie van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. Die is ook gericht op de informatiebeheer, maar dan van de Rijksoverheid. Het webinar van vanochtend is een eentje in een reeks van 15 van deze week. We hebben deze ochtend al een set gehad over de vervroegde overbrenging in de praktijk, meer gericht op archivering. En we gaan bijvoorbeeld onder andere vanmiddag kijken naar de gemeentelijke selectielijst van 2020. Stel dat je nou dadelijk vragen mocht hebben in het webinar, stel deze dan via de chat. We zullen zoveel mogelijk proberen om die op te pakken en te beantwoorden tijdens het webinar. Mocht het nou niet lukken, dan zullen we die eventueel ook wel beantwoorden gewoon in de chat. Of achteraf beantwoorden en dan komen ze gewoon via soort Q&A's beschikbaar via kia.pleio.nl. En als laatste, voordat we echt van start gaan, is het leuk om te weten, er zijn 142 aanmeldingen voor dit webinar en er is behoorlijk veel belangstelling voor. Ik heb al verteld wie het gaat vertellen. Emiel wordt dus vervangen door Rens en ik geef graag als eerste het woord aan Annemiek. Annemiek, die praat al wel, alleen zit de microfoon er niet aangezet, dus dan hoort ook helemaal niks. Nu wel, dankjewel. Wij gaan het in het komende uur over een aantal punten hebben, waarvan ons groepje zich bezighouden heeft met het eerste punt, de definitie van Archive Open by Design. We beginnen daarbij met de definitie. Vervolgens komt er een mooie vis langs zwemmen en we eindigen met wat tips en handvatten om het in de praktijk te brengen. Een aantal tips worden daarna uitgelegd door collega's van ons, door de andere groepjes. En dat is puntje 2, het groeimodel. 3, de bondgenoten, coalitie en partners bij archiving by design. En wat praktijkvoorbeelden voor archiveren by design. De definitie. Wij hebben ons met een groepje ons bezig gehouden met de definitie van Archive by Design. In eerste instantie zijn we begonnen met saai bureauwerk. Dus we hebben de Google afgezocht naar geschikte definities. Niet alleen naar definities van Archive by Design, maar ook van Open by Design, Privacy by Design en Security by Design en nog meer dat aanverwante onderwerpen. En we vonden eigenlijk best al veel goede definities op het internet. Maar wij hebben de volgende definitie ervan gemaakt. En dat is bij het herontwerpen van processen nemen van samenhangende maatregelen, waardoor informatie duurzaam toegankelijk is voor zo lang als nodig. De vetgedrukte woorden leg ik graag even uit. Want het belang van samenhangende maatregelen is dat wij denken dat als maatregelen in samenhang worden genomen, dat ze meer bieden dan wanneer ze apart worden genomen. En om een taak uit te voeren heb je processen, systemen, mensen, beleid en regels nodig. En dit zijn dan de gebieden waarop de maatregelen worden genomen om informatie duurzaam toegankelijk te maken. Bekijk je die maatregelen per gebied,
dan mis je de samenhang en dan kan je best wel eens de plank misschieten. Duurzaam toegankelijk is al vrij uitgekoud begrip, maar ook daar hebben wij iets aan veranderd. Duurzaam toegankelijk wordt bedoeld dat informatieobjecten vindbaar, beschikbaar, leesbaar, interpreteerbaar, betrouwbaar, bestand tegen veranderingen en op tijd worden vernietigd. En wat wij bij de duurzame toegankelijkheid hebben toegevoegd, is dat wij vinden dat de beschikbaarheid ook de beperkte beschikbaarheid moet kunnen bevatten, zodat je ook de openbaarheid daarin regelt. En dat informatie op tijd moet worden vernietigd. Want dat zie je ook terug in de definitie aan het eind voor zolang als nodig. En ook het op tijd vernietigen past binnen die duurzame toegankelijkheid. Maar goed, dan heb je een mooie definitie. En daar heb je natuurlijk wat aan als je er ook wat mee kan. En daarom hebben wij een model gemaakt. Een hele mooie vis. Als je uit de productieprocessen komt, dan herken je dit als een soort van Ishikawa-diagram. Die werd als instrument gebruikt om de kwaliteit te verbeteren voor kwaliteitscontroles. En aan de kop wordt dan de bestaande notatie of de bestaande situatie genoteerd, in ons geval design. En langs de graten komen dan de mogelijke oorzaken. En dat helpt gewoon om je oorzaken in samenhang op te pakken. Wij hebben die methode vrij vertaald. En je vindt op de graten van de vis de gebieden binnen een proces waar wijzigingen kunnen ontstaan. En het is de bedoeling dat je dan, als er iets wijzigt in zo'n onderdeel, dat je al die andere onderdelen langs gaat om te kijken of daar ook iets wijzigt. En als dat zo is, kun je in samenhang weer de maatregelen nemen om het design zo aan te passen dat de duurzame toegankelijkheid wordt gewaarborgd. Nou, wij hebben hier vier onderdelen genoemd. Als je kijkt naar de omgeving, dan kun je bijvoorbeeld denken aan wijzigingen in wet en regelgeving of technologische ontwikkelingen. Systemen moet je meer denken aan veranderingen in het applicatielandschap, van applicatie of tussen applicaties. Organisatie moet je denken aan veranderende rollen, taken en verantwoordelijkheden, maar ook de organisatie daarvan. En bij beleid en regels kun je denken aan werkafspraken of een vernieuwd ICT-beleid. En het mooie van dit model is dat je de graten zou kunnen aanpassen naar de eigen situatie. Wij denken dat we met deze graad het meeste te pakken hebben, maar ja, elke situatie is anders. Dus daar kun je dit model op aanpassen. En dan wil ik graag naar de volgende sheet. Want het gebruik van de vis en het aanpassen aan de eigen situatie is eigenlijk onze belangrijke tip. Maar wij hebben nog veel meer tips en handvatten en die hebben we verzameld en die kun je straks allemaal nalezen. En drie van die tips die worden uitgelegd door onze collega's die hierna aan het woord komen. En dat zijn toets waar je staat en waar je heen wilt, zoek je bondgenoten en gebruik praktijkervaringen. Ja, en de link, nou, hier lees je allemaal, dat is de link naar kia.pleio.nl. Ja. Top, dank je Annemiek. Alsjeblieft. Dan gaan we voor nu door naar Camille de Haas. Camille is alleen niet te zien, maar wel te horen. Dankjewel. Ja, als het goed is wel. Dankjewel Jeroen voor de introductie. En ook dankjewel voor de opmaak naar wat stukje waar ik vandaag uitleg ga geven. Dat gaat namelijk over het inzicht bieden van hoe wordt archiving by design binnen mijn organisatie toegepast en waar wil ik graag naartoe. Daar heb ik samen ontwikkeld met Wilma Zandvliet en Kees Koeneveld van Wilma van Omgevingsdienst Eimond en Kees van VNG. En ikzelf werk voor gemeente Leuzen-Mierde. Ik zal daar nog even kort ingaan op onze organisatie ook om een beetje een referentiekader te schetsen van waar dit vandaan komt. Jeroen, zou je misschien naar de volgende sheet kunnen gaan? Want waar gaat het over? Toen ik binnenkwam was ik zelf nog niet super bekend met archiving by design. Dus het was voor mij ook een stuk oriëntatie. Om te kijken van ja, wat is dat eigenlijk en hoe moeten we dat aanpakken? En dat
het dus ook best wel iets overweldigends kan zijn als je het in het grote plaatje ziet. En daarom heb ik even dit erbij gepakt om er toch een soort van visueel aspect aan te geven. Het kan, archive by design kan, is dus belangrijk dat dat gedefinieerd wordt. Dat is, dat hebben we dus al eerder in deze presentatie proberen te doen. Alleen buiten een definitie kan het nog steeds leiden tot bepaalde spraakverwarringen als je niet per se duidelijk hebt van waar we het in concrete zaken over hebben. En dat is dus ook het doel van dit model, om het te proberen zo concreet mogelijk te maken dat mensen weten van waar staan we en waar willen we naartoe. Waarom hebben wij gekozen voor, voor een groeimodel? Zoals ik net al aangaf, is archiving by design, open archiving by design in breed en ook soms abstract begrip. We hebben een model ontwikkeld om eigenlijk op een hele simpele, tussen aanhalingstekens, visuele manier inzichtelijk te maken van waar liggen waar zijn we al goed in en waar ligt er nog de verbetering en ook waar zouden wij in de toekomst graag naartoe willen gaan. Omdat wij zien dat organisaties eigenlijk binnen landelijke organisaties er allemaal zijn, nogal uiteenlopen en ook verschillende dus, definities erop nahanteren, dat we dus ook dus op zo'n manier eigenlijk vrij simpel vergelijking kunnen maken. Dat is ook opnieuw iets vanuit mijn eigen specifieke situatie, iets wat vrij prettig is, omdat wij dus ook met collega-gemeentes met wie wij op verschillende manieren samenwerken, dus simpel dan kunnen overleggen hoe wij erin staan en waar we dus graag naartoe willen gaan. Dus samenvat in handvat voor de huidige en de gewenste of toekomstige situatie. En we hebben erbij gezet East en Soul, dat zijn twee Duitse woorden. East is natuurlijk hoe het nu is en Soul is het wat het zou moeten zijn. Wat hebben wij dus ontwikkeld? We hebben een spinnenwebmodel ontwikkeld. Een spinnenwebmodel met 8 poten. Dus dat is ook nog denk een mooi bruggetje om het te laten houden van dat je weet waar het over gaat. Het gaat dus om een quickscan en een radarplot. Nou, wat is dat dan precies? Een quickscan is op een snelle manier inzicht te krijgen in de situatie. En een radarplot is de visualisering daarvan. Dus dat het ook nu simpel is van waar sta ik nu en waar wil ik naartoe. Dus inzicht in de huidige als de gewenste situatie. En ook, we hebben specifiek dit ook ontwikkeld omdat voor de mensen die er echt in zitten in informatiebeheer en archivering is het al vaak ingewikkeld genoeg. Maar soms is het is ook heel erg belangrijk om de rest van de organisatie inzicht te bieden in van waar staan wij en waar willen wij graag naartoe. En dat is ook een van de belangrijkste motiveringen geweest voor het op deze manier inrichten van het model. Omdat het dus ook aanleiding geeft om het een keer over te hebben. Op een manier dat ook mensen die niet vakinhoudelijk er helemaal in zitten, ook kunnen begrijpen van waar het over gaat. En dat is een belangrijk uitgangspunt. Kijk, nou even toch een stukje over waar ik zelf vandaan kom. Ik werk nu 2 jaar bij gemeente Reuzel de Mierde. Op het kaartje kun je zien waar Reuzel ligt. Want ik kan me voorstellen dat niet iedereen bekend is met onze gemeente. Waarom benoem ik dit zo? Omdat, zoals jullie ook rechtsonder kunnen zien, behoort onze gemeente tot een van de kleinste van Nederland. En dat heeft ook impact op de mogelijkheden die wij hebben, gewoon puur praktisch gekeken. Want er zijn bijvoorbeeld gemeentes waarvan het team informatiebeheer, of DIF, hoe je het dan ook zou noemen, net zo groot is als heel onze organisatie. Dus dat ook de beschikbare mogelijkheden om bepaalde dingen te onderzoeken of te verkennen vrij beperkt zijn, omdat dat meteen een grote aanslag is op de bezetting van ons team. Dus waar wij als gemeente behoefte aan hebben, is een duidelijk concreet verhaal. Met duidelijke inzichten en wat niet een half jaar duurt om daar die inzichten uit te krijgen. Hey, want Camille, hoeveel mensen werken hebben jullie bij de gemeente Reuzel? Dat is volgens mij 70 FTE of zo. Ik weet het niet precies, maar het zijn er inderdaad niet veel. Ja, waar we het nu 2019 hadden, zoals jullie kunnen zien, net iets meer dan 13.000 inwoners. Daardoor is onze met 4 dorpskernen. Dus dat het niet de grootste gemeente van Nederland is.
Zijn er, ja, kijk, en hoe ziet dat dan uit? Dan kom je dus bij het spinnenwebmodel met 8 poten en de radarplot. En dan heb ik ook de eigen situatie ingevuld. Ik weet niet of dat ook nu zichtbaar is, omdat eigenlijk het balkje net bij mij over de tekst gaat. Alleen hieronder, onder regels, verordeningen en wetgeving, is te zien van wat onze situatie is. Dus hoe wij nu, naar aanleiding van de vragen die wij begeleidend bij dit model hebben samengesteld, heb ik daar een plot van gemaakt van bij de eigen organisatie. En dan wordt ook al meteen dus op een visuele manier duidelijk van waar staan wij nu en waar zou de rode lijn, dus waar zouden wij graag naartoe willen. Wat de groene lijn definieert van wat is maximaal haalbaar zoals de criteria zoals die nu gesteld zijn worden gehanteerd. En op die manier dus ontstaat er dus zo'n soort model. En dat is dus opnieuw ook die praatplaat waar ik eerder al aan refereerde. Dus dat dit dus ook de manier is om het met andere gemeentes te kunnen overleggen of andere organisaties, maar ook vooral binnen interne verantwoording van waar zijn we nu eigenlijk mee bezig en hoe kunnen we dat op een normale manier inzichtelijk maken dat iemand die er niet per se inhoudelijk in zit ook kan volgen waar wij het over hebben. Yes, dankjewel. Het groeimodel is dus ingericht langs 8 assen, of poten, een beetje hoe je het ziet, maar assen is iets formeler. En dat zijn mensen, financiën. Dus wie zijn er voor beschikbaar? De financiën, welke financiële middelen zijn er beschikbaar? Welke koppervlak, welke applicaties en hoe communiceren die met elkaar? Dat is de derde as. We hebben de verschillende processen die ingedeeld zijn. Dus wat is er al ingericht? Wat zou er ingericht moeten worden? Dan gaan we kijken van welke regels zijn er natuurlijk omtrent deze processen. En welke manier voldoen we daar al aan? Wat is het governance beleid? En is er draagvlak voor de ontwikkelingen die wij dus graag voor ogen zouden zien? Vanuit het beoordelen van waar liggen ook de grootste kansen voor ons? Welke instrumenten hebben we dat dus voor, dus AS7? En wat is al de functionaliteit voor archiving by design? Daar staat die afkorting voor. En dus opnieuw, als je het dus langs elkaar ziet, dan kun je ook goed zien, beoordelen van op bepaalde punten scoren misschien al heel goed, maar waar is het tussen aanhalingstekens het laaghangend fruit te vinden? En op die manier kan dus ook vergeleken worden met andere organisaties van hoe staan we ervoor en waar willen we graag naartoe. Het model is te vinden via de KIA website. Als het goed is deze link ook door klikbaar. Het idee is dat je zelf met je organisatie even om tafel gaat zitten en, of misschien zelfs persoonlijk kan doen en daar even dus die verschillende stellingen doorloopt en daarna de hand eerlijk scoort van welke score zou ik halen op die bepaalde assen. Je zult zien dat er per verschillende as verschillende gradaties zijn. Sommige assen hebben bijvoorbeeld 6 gradaties, maar andere hebben er maar 4 of 2. En dan ontstaat dus die plot daarmee. Duurt eigenlijk vrij kort, heb ik zelf ervaren, dat is ook de insteek, maar ik denk dat binnen 10 minuten, een kwartier is het al in te vullen. En dan is het idee dat wij graag die uitkomsten van die modellen graag ook zouden ontvangen van jullie, maar ook dat je die met elkaar bijvoorbeeld, voor mijn eigen gemeente, werken wij dus ook op camperverband veel samen, dat wij dus ook met mijn collega's binnen de campen dus ook die verschillende uitkomsten van modellen zouden kunnen bespreken, dat we dan ook kunnen spelen op elkaars krachten. En de mogelijkheden die we samen zien, ook gericht op dat er misschien eventueel een gemeentelijke visie kunnen plaatsvinden, dat dan ook wel fijn is als je dan ook die afstemming nog beter naar elkaar hebt. Dus bespreek de uitkomsten met collega's, daar heb ik dus eigenlijk externe bij gezet, omdat natuurlijk met iedereen die dus interessant vindt en die daar die kennis over wil delen, daar waardevol is om dit mee te bespreken. En ook wat ik ook gewoon graag mee wil geven, het model is nu nog, we hebben denk ik
in essentie goed opzicht, maar dat betekent niet dat we niet ontvankelijk zijn voor feedback. Als er dus dingen opvallen in het model, of dat zeggen van, nou, dit zouden wij graag anders willen zien in het model, dan zijn wij ook heel erg benieuwd van, wat is jullie feedback daar nou uit? En dat er een stukje betrokkenheid ontstaat bij waar wij dus mee bezig zijn, dat we dan, wat wij binnen onze eigen meter zeggen, dan samen doen, daarmee kunnen werken. Camille, er is een vraag in de chat. Kan je iets meer vertellen over het gebruik van de uitkomsten binnen jouw gemeente? Dus jullie hebben het toegepast, er komt iets uit, ja. En vervolgens, wat heeft het al opgeleverd? Wat het nu is het dus, wat het eigenlijk heeft ingezet dat wij bij directe invulling van het eigen model, dat wij nog heel erg moeten focussen op de instrumenten om archiving by design te realiseren. Van, daar zijn we denk ik wel, bijvoorbeeld, er zijn wel mogelijkheden op financieel vlak, er zijn al bepaalde mogelijkheden binnen de applicaties, maar om dat dan te bundelen is nog steeds iets waar we waar we echt wel goed onze aandacht in kunnen stoppen. En dat we gewoon zien dat er bepaalde stukken zijn waar we echt nog wel flinke stappen kunnen maken. Ook bijvoorbeeld met de proceseigenaar van de veranderingen die dus Archive by Design met zich teweeg brengt. Dank je. Een ander vraagje, Camille. Zijn er al veel gemeentes die het model hebben ingevuld en daar ook echt een praktijkervaring ook al vinden op de site van KIA? Of is alleen het model te vinden op de site van KIA? Op het moment is er nog niet heel veel sprake van echt directe feedback geweest. Dus daarom wil ik jullie ook van harte uitnodigen om dit wel te doen. Oké, helder. Dankjewel. Er zijn even nog geen verdere vragen in de chat. Misschien komen die dadelijk en dan kom ik bij je terug. We gaan nu door naar de bondgenoten en coalitiepartners bij Archiving by Design. En niet wordt toegelicht door Emiel, maar verrassend en heel spontaan door medewerking door Rens Ouwekerk. Hij werkt bij de gemeente Amsterdam. Rens, ik geef jou graag het woord. Dankjewel, Jeroen. Ja, ik hoorde net 2 minuten voor de start van deze sessie dat ik dit mocht presenteren. Het is dus voor mij ook een beetje een verrassing wat ik ga zien. Maar we praten er doorheen. Wat wij hebben gedaan is, we hebben gemerkt dat er veel collega's in het veld die verstand hebben van archivering, van informatiebeheer, dat die moeite hebben om aan tafel te komen op het moment dat de projecten plaatsvinden, grote projecten plaatsvinden. Bijvoorbeeld als er nieuwe systemen worden aangeschaft of als processen worden opnieuw ingericht, dan horen ze het vaak pas achteraf, dan is het te laat, dan ben je er niet op tijd bij. Dus vanuit die constatering hebben we nagedacht van hoe kunnen we onze collega's nou helpen om eerder aan tafel te komen. Zodat ze vanaf het eerste begin mee kunnen denken over hoe gaan wij om met openbaarheid, met archivering, dat soort zaken. Om dat echt bij design meteen te doen. En dat hebben we gedaan door een beschrijving te maken van verschillende rollen in de organisatie. Die mogelijk of waarschijnlijk wel al aan tafel zitten. Vanuit de insteek, wat kun jij als toegevoegde waarde leveren gerelateerd aan die specifieke rol? Dus dat wil zeggen dat je dat die rol heeft op een bepaalde manier belang bij Archiving by Design, is de gedachte. We hebben beschreven wat is die rol en wat is dan het belang wat zo iemand heeft bij Archiving by Design. En dan kun je op die manier een soort bondgenootschap aangaan door te zeggen van, ik zou jou kunnen helpen, want jij hebt dit belang vanuit jouw rol en vanuit mijn rol kan ik dit toevoegen. Dat is de gedachte, op die manier kun je wat makkelijker aan tafel. We hebben vanuit drie invalshoeken naar gekeken, vanuit het strategisch niveau, dus echt de governance en het beleid. Meer het tactisch niveau, dus de processen, de inkoopprocessen, dat soort zaken. En het operationeel niveau, dus echt op het uitvoeren van de maatregelen zelf. Mag ik de volgende sheet, Jeroen? We hebben een paar voorbeelden hiervan in de sheet gezet. Wat ik wel aardig vind om te vertellen, ik zag net de vorige spreker Camille, die liet zien dat hij in een gemeente werkt met 13.000 inwoners. Ik werk in een gemeente met 16.000 medewerkers. Dus dat is wel een hele andere orde van grootte. En wat je ook merkt is, in mijn organisatie, omdat we heel groot zijn, hebben we heel veel specialisme. In kleinere organisaties heb je heel vaak mensen die 6 functies in 1 hebben, die alles
voor ja, deeltijd doen. Dus we hebben geprobeerd om niet functies te beschrijven, maar zoveel mogelijk rollen. En het kan zo zijn dat in een organisatie een bepaalde rol niet bestaat of dat bepaalde rollen bij één persoon zijn belegd. Nou, de voorbeelden die hier staan, ik ga ze niet allemaal noemen. Maar bijvoorbeeld een FG, functionaris gegevensbescherming, dat is verplicht, hè, dat staat in de AVG, dus die heeft als het goed is elke organisatie. Nou, in de AVG daar wordt aandacht gevraagd voor het vernietigen van persoonsgegevens. En in de archiefwet staan hele specifieke richtlijnen van hoe doe je dat vernietigen. Dus dat betekent dat iemand die verstand heeft van archivering, die FG heel erg goed kan helpen met het belang van dat vernietigen. Dus je zou met zo'n FG in gesprek kunnen gaan van, goh, ik kan jou helpen bij het belang. Nou, en dan kan zo'n FG, als die wel betrokken is bij bepaalde projecten, jou weer aan tafel loodsen. Van, hey, ik heb hier een collega, die heeft hier verstand van, die kan ons helpen met het project. Dat is de gedachte. Nou, een WOP-functionaris die loopt er vaak tegenaan dat hij informatie moet zoeken die overal en nergens staat. In 100.000 applicaties en op G-schijven en K-schijven en H-schijven en netwerk, e-mailboxen en in WhatsApp en weet ik voor wat allemaal. Ja, dus die heeft er belang bij dat informatie makkelijk gevonden kan worden. Dus zo iemand die, die kan jou ook gaan helpen om aan tafel te komen, omdat je als archivaris of informatiebeheerspecialist verstand hebt van het toegankelijk maken van informatie. Nou, en zo hebben we verschillende rollen hebben we beschreven. Het is een concept nog. Volgens mij is het nog niet op Kia te zien, maar dat komt later vandaag, hoop ik. Ja, er wordt vandaag erop geplaatst, Rens. Wordt vandaag erop geplaatst. Wat we jullie willen vragen is vooral om ernaar te kijken en een feedback op te geven. Dat kan, ik weet of dat via Kia kan, waarschijnlijk wel. Anders kan het via het VNG Forum. Want het is een concept en wij hebben het heel erg geschreven vanuit onze eigen praktijk, vanuit onze eigen ervaring. En we hopen dat het herkenbaar wordt, herkenbaar is. Maar we kunnen ons best voorstellen dat we dingen vergeten zijn of dat jullie aanvullingen hebben of er net een andere kijk op hebben. Dus het verzoek is echt om het te reviewen en dan kunnen we er hopelijk een volwassere versie van maken die we later dit jaar echt als instrument kunnen vaststellen. Ja, eens. En volgende week, had ik al eerder aangegeven, volgende week krijgt iedereen dan een overzicht met alle openstaande vragen met de linken, waarbij ook staan aangegeven van waar je dan op kan reageren, maar neem vast vandaag of morgen kennis van. Top Rens, dank je. Er zijn wel een paar vragen in de chat binnengekomen voor Camille. Camille, hoe verhoudt het model zich tot de graten van de VES? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat het iets is wat in principe, ik denk dat het VES meer de symbiose aangeeft, dus de verstandhouding tussen de verschillende assen die wij gedefinieerd hebben in ons model. Dus dat het in het VIS-model, als het goed stelt, moet even gecorrigeerd worden, maar dat, dat bij het VIS-model er veel meer de samenhang tussen die verschillende assen aangegeven wordt, die wij in ons model hebben gedefinieerd. Maar dat ons model meer is om een indicatie te geven van hoe is het met de organisatie gesteld voordat er daadwerkelijk echt gekeken wordt van hoe kunnen wij zorgen dat de situatie verbeterd wordt. Ja. Annemiek heeft het een beetje goed gezegd. Ja, en ik kan daar nog wel wat aan toevoegen. Want de gebieden die op de graten van de VIS, dat zijn eigenlijk gebieden binnen jouw proces waar wijzigingen kunnen ontstaan. Dat hoeven natuurlijk niet per se de assen van dat model te zijn. Maar we hebben wel de assen, of onze graten en de assen met elkaar vergeleken. Er zit wel enige overlap in. Maar bijvoorbeeld de graad van omgeving. Ja, in jouw spinnenmodel zal je die niet terugzien. Want daar kun je niet op matchen. Daar kun je niet zien van waar willen we staan en waar staan we nu. Maar er zijn wel degelijk veranderingen in dat onderdeel, wat gevolgen heeft voor de digitale duurzaamheid. Dus we hebben de naampjes wel naast elkaar gelegd, maar het zijn wel echt andere dingen. Ja helder. Camille, een andere vraag. Wie bepaalt in het model eigenlijk de SOL-situatie? Dat is denk ik, wie bepaalt dat? Ik denk dat er een overleg gebeurt met
naar leiding van, als je eerst weet van waar je status east, dus dat je dan ook kan kijken van wat zouden wij graag als stip op de horizon willen zien. Dus dat dat niet per se voor, dus kan je niet in algemeen zin zeggen, maar ik denk dat degene, de proceseigenaren van binnen de teams informatiebeheer die dus ook invullen, dat zij het best kunnen beoordelen waar zij naartoe zouden willen gaan in de toekomst. Dus dat er eigenlijk vanuit de mensen die daar ook de verantwoordelijkheid voor dragen binnen de organisatie, die verantwoordelijkheid op zich nemen. Oké, helder. Rens, nog even naar twee vragen voor jou. Onder andere naar aanleiding van de slide die nu opstaat. Iemand geeft aan van, mijn inzicht ontbreekt de rol van record manager. De voorbeelden die hier staan zijn voorbeelden. Het document zelf bevat meer rollen. Ik weet niet uit mijn hoofd of record manager erop staat. Nee. Nee, staat er niet op? Nee, staat er niet op. Oké. Dan is het even de vraag of dat terecht is dat hij er niet op staat. Misschien moet hij erbij. Record manager is natuurlijk een functie en wij gaan uit van rollen. En ik weet niet of er misschien een rol is benoemd die door de functie van record manager wordt ingevuld. Maar het uitgangspunt van het model is dat degene die verstand heeft van informatiebeheer, en heel vaak is dat de record manager, dat die het model gebruikt. Dus dan komt de record manager natuurlijk niet als aparte rol erop waar je een bondgenootschap mee aangaat, want dan zou je een bondgenootschap met jezelf aan moeten gaan. Als je een record manager meer ziet als een operationeel type, dus echt de informatiebeheerder die vernietiging doet en overbrenging regelt en dat soort praktische zaken, dus de differ zeg maar, ja, dan zou die er wel op moeten, denk ik. Dus dan is dat een goede aanvulling. Oké. Dan andere vraag, Rens, van Hans Hut. Moeten in by design denken niet veel meer aansluiten bij de droom van André Plat, het meer gezamenlijk optrekken van archivaris, informatiebeveiliging en privacy, of blijven we nog steeds in silo's denken? Wat mij betreft denken we zeker niet in silo's. Hè. Daar is dit document ook een beetje voor bedoeld. Als je by design dingen gaat doen, ja, je wil heel veel dingen by design doen. Je wil meteen de privacy regelen, je wil de informatieveiligheid regelen. Dus het ligt heel erg voor de hand, en in mijn praktijk gebeurt dat ook, om dat integraal te doen en met al die disciplines samen. Want als je dat niet doet, dan is het heel lastig om dingen voor elkaar te krijgen. Op het moment dat je een project hebt, dan heb je dan is er een momentum wat je hebt. Er is een veranderd context waar je, er is vaak capaciteit ook vanuit de business beschikbaar, er is budget beschikbaar. Dus je kan daar heel goed bij aanhaken. En op het moment dat je het los van elkaar zou doen, dan moet je steeds weer opnieuw op zoek naar capaciteit, naar budget enzovoort. En dat is niet heel effectief. Dus voor mij is het volstrekt logisch dat als je bij design aan de slag gaat, dat je dat dan altijd multidisciplinair doet. En hoe makkelijk is dat in Amsterdam, waar 13.000 ambtenaren werken? Mijn ervaring is dat op het moment dat je toegevoegde waarde kan leveren, dan ben je altijd welkom. We zijn een grote organisatie. Een aantal mensen hier aanwezig heeft misschien ook maandag meegeluisterd bij de andere sessie over by design. En daar gaf Marco van de gemeente Rotterdam wel iets moois aan. Die zei, het is zo afhankelijk ook van de individu, van de rol, de klik die er tussen mensen is. Want je kan het heel mooi in een modelletje, in de governance regelen dat je multidisciplinair samenwerkt. Maar uiteindelijk gaat samenwerking over mensen. En je moet natuurlijk wel dat op een goede manier kunnen doen. Dus daar hangt het in zekere zin vanaf. Dus in mijn grote organisatie, waar wij met ongeveer 20 adviseurs informatiebeheer zijn, die specifiek bezig zijn met archiving by design, merk je dat sommige adviseurs daar heel makkelijk in opereren, dat anderen daar nog wat meer zoekende in zijn. En dat je ook merkt dat het heel erg afhankelijk is van een domein waar mensen in acteren. Soms is een adviseur in het ene domein heel effectief en in een ander domein minder, omdat het bijvoorbeeld niet een mindere klik is met collega's. Dus daar heeft het vaak mee te maken. Maar in de regel gaat dat juist wel goed, omdat iedereen wel merkt op het moment dat je elkaar kunt helpen, dat dat veel lekkerder werkt dan dat je allemaal op je eigen eilandje gaat zitten en langs elkaar heen werkt. Oké, dankjewel voor nu, Rens. We gaan door naar de laatste spreker, Jermaine van de gemeente Woensdrecht. Goedemiddag allemaal.
Ik ben dus Jermaine Hoeven, werkzaam bij de gemeente Woensdrecht. En ik wil jullie welkom heten bij het deel van de presentatie waarbij we het gaan hebben over de praktijkvoorbeelden van archiveren bij design of archive by design. Jullie hebben tijdens deze presentatie inmiddels al kennis kunnen maken met de basisbeginselen van archiveren bij design. Tijdens dit deel van de presentatie ga ik jullie proberen een totaalbeeld te geven van wat archiveren met design is. En wat dat voor jullie organisaties kan betekenen. Daarnaast zal ook kort open by design besproken worden. Maar we gaan nu eerst even beginnen met een kort filmpje. Ik moet even nog switchen. Kom, gaan we door, Jermaine. Oké. Ik hoop dat het filmpje al wat verduidelijkt en wellicht ook wel herkenbaar is. Al is dit slechts een van de vele voorbeelden waarbij archiveren by design op toe te passen is. Hoe te beginnen met archive by design? Jullie hebben natuurlijk al het een en ander meegekregen, waaronder dus zelf-evaluatie uitvoeren met behulp van de tool. Waarbij je dus ook de visgraadmodel kan gebruiken. Vervolgens kennis nemen van de praktijkvoorbeelden op KIA. Ik heb een aantal praktijkvoorbeelden opgevraagd, waaronder dan Amsterdam en Sittard Geleen, die hier van onder aangegeven staan. Vervolgens kan je ook nog de juiste mensen aan tafel krijgen door middel van gebruik van de lijst van de bondgenoten. Daar heeft Rens net over verteld. En voorbeelden waarbij archive by design wordt toegepast. Amsterdam bijvoorbeeld, die heeft het gebruikt voor de invoering van het nieuw personeelssysteem. Sittard Geleen voor het digitaliseren van personeelsdossiers. Maar ook bij bijvoorbeeld de gemeente Woensdrecht, waar ik dan zelf werk, wordt het toegepast. Waar aanvragen voor een huwelijk of geregistreerd partnerschap volgens archiveren by design verloopt. Daarnaast zijn er ook andere voorbeelden te noemen waar het op toegepast wordt, zoals bij bijvoorbeeld applicaties. Zoals een creditcard app waar declaraties mee verantwoord kunnen worden. Verder zijn nog een heleboel mogelijkheden te bedenken en ik ben wel benieuwd wat jullie ermee gaan doen. Hey Jermaine, en waar kan ik deze concrete voorbeelden dan vinden? Dat ik weet van hoe is dat ingericht, wat kan ik daarvan leren en waar moet ik dan rekening mee houden als organisatie? Dat is voornamelijk opgenomen in de praktijkvoorbeelden die op KIA komen. Daarin hebben twee medewerkers, dan eentje van Amsterdam en eentje van Sittard Geleen aangegeven van wat hun ervaringen waren, hoe zij zijn opgestart en de dingen waar ze tegenaan liepen. Dus daarmee kunnen mensen een goed begin maken met archive by design. En wanneer komen die voorbeelden beschikbaar? Als het goed is, zouden die er al op moeten staan. Oh, dan moeten we even snel kijken. Dat is goed. Oké. Wij hopen dus. We hebben dus nu sowieso twee voorbeelden. Wij hopen gauw nog meer voorbeelden hieraan toe te kunnen voegen. En deel ook vooral jullie ervaringen. Dan wil ik doorgaan naar de do's en don'ts. Vind bondgenoten. Eerder in deze presentatie is jullie al duidelijk geworden hoe je dit moet doen en wie je hiervoor nodig hebt. De rest van de punten die je hier ziet staan zijn misschien nogal inkoppers. Maar blijken toch iedere keer weer de valkuil te zijn. Dus probeer vanuit het probleem te redeneren. Pas daar gewoon echt enorm mee op. Je als inspecteur gedragen, vasthouden aan onrealistische eisen.
ja, probeer dat vooral te voorkomen en ga dus aan de slag met je bondgenoten, de taal van de omgeving en vanuit de oplossing probeer te redeneren. Dan kom je al een heel eind. Ja, uiteraard zal je waarschijnlijk als je ermee begint wel tegen dingen aanlopen waar andere organisaties niet mee zitten. Maar ja, dit zijn in ieder geval beginnetjes waar je mee aan de slag kan. Nou, dan gaan we nu naar het stukje Open by Design. Ja, Open by Design is eigenlijk een beetje een vervolgtraject of aanvulling op archiveren by Design. Als je alles ingeregeld hebt voor het archiveren, kan je er ook voor zorgen dat documenten na behandeling al automatisch openbaar worden gemaakt. Denk dan bijvoorbeeld aan raadstuk of zo. Maar waarom zou je dit doen? Waarom zou je Open by Design ook nog toepassen? Nou ja, het is een slim inregelen van actieve openbaarheid. Zeker ook met het vooruitzicht op de wet openbaarheid van bestuur. Lagere kosten voor de afhandeling van WOP-verzoeken. Omdat je al het grootste deel openbaar hebt gemaakt. Waardoor dus mensen dus minder snel een WOP-verzoek hoeven in te dienen. Waardoor je dus daar geen tijd en energie in hoeft te steken. Hoe? Maak vooraf een overzicht van soorten informatie. Denk na wat actief openbaar gemaakt kan worden. Zet de persoonsgegevens in aparte schablonen. Want bepaalde dingen wil je gewoon niet dat die openbaar gemaakt worden. Dus zorg ervoor dat het ook gewoon goed ingeregeld is. Persoonlijke beleidsopvattingen in bijlagen. Ook daar moet je natuurlijk goed mee opletten. Want ook bepaalde dingen die gezegd worden, die wil je alleen puur intern houden. Dat moet niet naar buiten komen. Ook inhoudelijke discussies in samenwerkingsruimte niet via de mail delen. En dan hebben we nog een concept voorbeeld. Het gaat over stikstof. Zoals te zien is, hebben we daar drie kolommetjes gemaakt. Waarin dus aangegeven wordt wat wordt actief openbaar gemaakt. Dus als je dus archiveren by design hebt ingeregeld en daar heb je open by design in opgenomen, dan kan dus na de behandeling van het traject een deel daarvan actief openbaar gemaakt worden. Dat staat in het eerste kolompje. Daarnaast zijn er natuurlijk ook dingen die bij een WOP-verzoek wel opgevraagd kunnen worden of wanneer dat nodig is ook openbaar gemaakt worden, maar niet standaard. Dus vandaar passief openbaar dingen die je sowieso niet openbaar wilt zijn risico's, kwetsbaarheden en die teamdiscussies. Dus ja, die moet je vooral de buiten zien te houden. Ik hoop dat hiermee archiveren en open by design nu een stuk duidelijker zijn. En hiermee zou ik mijn deel van de presentatie willen afronden en het woord weer aan Jeroen willen geven. Dankjewel, Jermaine. Ik zat ook wel even te kijken of er nog vragen in de chat zijn binnengekomen. Maar los van de vraag dat iemand vroeg van wat is een record manager? Zijn er geen vragen meer binnengekomen. Mocht je dan vragen hebben, je kan nog in publiceren. Dan kunnen we eventueel nog nu behandelen. Alle vragen en antwoorden worden per definitie achteraf gepubliceerd op kia.pleio.nl. Daar is een aparte pagina voor grip op informatie. Per webinar wordt daar de presentatie geplaatst, worden achtergrondinformatie geplaatst. En wordt uiteindelijk ook gewoon via een video het webinar zelf geplaatst. Mocht je nou actief ook willen deelnemen en ben je ambtenaar, dan kan je aanmelden op forum.vg.nl voor de marktplaats WO en duurzaam toegankelijk op orde. Daar presenteren wij alle documenten, verslagen, agenda's van de echte projectgroepen. Als je vervolgens denkt, ik wil er toch nog iets meer van weten en ik wil ook echt met mensen in gesprek met collega's, dat kan. In het najaar organiseren wij samen met KIA, het Kennisnetwerk Informatie en Archief, een aantal bijeenkomsten, meer dan 10. De eerste 7 staan al in concept ingepland. Natuurlijk gaan we wel vanuit dat we dan corona-proof zijn. Dat we allemaal naartoe kunnen gaan. Maar daar gaan we ook echt regionaal met voorbeelden concreet aan de slag. Een andere manier om aan de slag te gaan is om het boekje te downloaden van Tussen Torbekke en Filterbubbel. Dat is een boekje wat gaat over de informatiepositie van gemeenteraadsleden. Het is interessant voor raadsleden om te kijken hoe zij omgaan met de totale informatievoorziening en ook de openbaarheid. In september komt daar een webinar voor en waarschijnlijk in juni, juli ook wel een aantal podcasts. Dus mocht je gemeenteraadsleden in je netwerk hebben, stuur ze een link. Het boekje staat ook al op kia.pleio.nl of op raadsleden.nl. En daar kan je eventueel naar verwijzen. Ondertussen zijn er nog een paar vragen binnengekomen, zie ik.
Er worden documenten op KIA geplaatst om te reviewen, maar op VG Voor zijn ook documenten over hetzelfde onderwerp. Hoe verhoudt het zich tot elkaar? Nou, dat is heel eenvoudig eigenlijk. Binnen de VNG-omgeving is het een vertrouwde omgeving van gemeenteambtenaren waar we vooral mee werken. En op KIA plaatsen we op het moment dat we iets verder in de status zijn. Dus op de VNG-forum zie je ook allerlei verslagen staan en allerlei andere documenten die we niet altijd meteen openbaar willen delen. Een vraag van iemand die anoniem is. Hoe doe je dat dan met die aparte schablonen voor persoonsgegevens? Dan weet ik even niet precies meer bij wie die vraag thuis hoort. Maar ik denk bij Jermaine. Dat klopt. Dat is een vraag voor mij. Ja, ik zou hem heel graag willen beantwoorden. Het is wel heel, heel lastig, omdat mijn kant van de presentatie en dergelijke wat we de laatste tijd hebben behandeld was voornamelijk archiveren bij design. Een van de leden in mijn groepje die bij het Rijk werkt, die is al wel veel verder met open by design en daar is dat zijn deel ook van. Dus hier, op deze vraag zullen we later nog even terug moeten komen. Dan kunnen we een beter antwoord geven op deze vraag. Dat is goed, ja, dan wijs je naar Guido Endhoven. Dan kunnen we gewoon uiteindelijk nog toevoegen. Mag ik er al een antwoord op geven? Ja, Rens. Wat je zou kunnen doen is op het moment dat je je datamodel vaststelt, dat je in je datamodel leg je bij de verschillende data-elementen bepaalde wat we noemen compliancy metadata vast. Dus metadata die je nodig hebt om te voldoen aan wetgeving. En dan kun je bij gegevenselementen die persoonsgegevens zijn, bijvoorbeeld een naam of NAW-gegevens, dat soort zaken, daar kun je een tag aan hangen van persoonsgegeven of niet openbaar maken of hoe je het noemen wil. En op die manier kun je ervoor zorgen dat op het moment dat je een, bijvoorbeeld een document genereert, een PDF-bestand, een brief bijvoorbeeld, dat je daar twee versies van kan maken. En dat je een versie maakt met de persoonsgegevens en een versie zonder de persoonsgegevens. Als je gaat publiceren naar een website, dan kun je ook aan de hand van die tagging zeggen van nou, ik wil alleen maar de gegevens publiceren waar de tag openbaar aanhangt. Of ik wil de gegevens waar de tag persoonsgegeven aanhangt, wil ik uitsluiten van publicatie. Dus op die manier zou je dat bij design kunnen inrichten. Helder, helder. Een andere vraag nog. Is het maken van een overzicht voor open by design, zoals Jermaine net presenteerde, over de stikstof, eigenlijk een taak voor een record manager? Nou ja, ik zou eigenlijk open by design als aanvulling zien echt puur bij archiveren by design. Dus als je dat in wil gaan regelen, dat je ook bij het begin begint en daar het bij je meeneemt. En dat je dus ook de bondgenoten daarbij betrekt en dat je van het begin daar goed naar kijkt. Dus dan is het niet per se alleen een rol van de record manager. Het is meer van het geheel van die rollen die samenwerken. Zo zou ik het zelf zien. Ja, oké, okay, helder, helder. Hey, dankjewel. Dankjewel jongens allemaal voor een goed verhaal. Dank voor het kijken naar dit webinar. Er zijn nog meer webinars de komende dagen. En alvast even voor in je agenda. Er komt een tweede week dit jaar aan van Grip Informatie. Van 23 tot met 27 november. Nu hebben we nog heel veel documenten. Hè, waar we wel graag op willen dat jullie op reageren. Dat jullie kijken of het werkt ja of nee. Ook binnen je kleine gemeente zoals Reuzeldermieren. En het najaar willen we dan uiteindelijk alle definitieve producten op gaan leveren. Bedankt voor nu en hopelijk tot snel. Groetjes!